선과 악은 과연 누가 정하는 것일까요? 자신이 옳다고 믿는 순간 사람은 어디까지 잔혹해질 수 있을까요? 처음에는 가해자와 피해자가 분명하게 나뉘어 있는 것처럼 보입니다. 하지만 사건이 시작되는 순간 모든 흐름들은 끝없는 심연 속으로 끌고 들어갑니다. 오늘 이야기할 영화는 아주 선한 착한 마음이라는 행동에서 시작됩니다. 주인공인 미르테는 도축장에서 일을 하고 있었습니다. 하지만 그녀의 진짜 목적은 도축장 내부를 몰래 촬영해 세상에 그 잔혹함을 알리는 것이었죠. Hey, zit je nou te filmen? Anneke. Hey! Hey! Als mijn broertje zegt, blijf staan, dan blijf je staan, ja? 결국 그녀는 몰래 촬영하는 걸 들켜버렸고 Waarom? Mirte van der Molen. Helaas moeten we je contract voortijdig beëindigen. Die varkens verdienen een goed leven. Beter dan dit. En hoe, dat bepaal ik en niet jij. Ik bedoel, als je een hart had, dan... Ik heb een hart. Het zou heel onverstandig zijn om hier terug te komen. Vergeet je mobieltje niet. 휴대폰이 박살난 채 쫓겨나게 됩니다. 미르테가 이런 행동을 한 이유는 동물보호단체의 수장이자 과격한 퍼포먼스로 유명한 Niemand verdient het om zo te sterven. Kijk niet weg, dit is wat u eet. Dit is de waarheid. 라스라는 여성과 함께 일을 하고 싶었기 때문입니다. Hey, alles oké? Ik heb echt mijn best gedaan, dat weet je. Maar ze vindt je gewoon niet hardcore genoeg. Is dit hardcore genoeg? Zo verfilmd. Jij, 그녀는 동영상을 클라우드에 자동 백업시켜뒀고 kom maar langs vanavond. 나스는 그녀의 영상을 보고 감탄하며 그녀를 자신의 동료로서 받아줍니다. Onze kleine spion. Meerte. Dat kunstwerk op de bank daar. Is Donna? Heb je die helemaal zelf geschoten? Ik hoorde via dat ze mensen zochten als zomerhulp. Dus gesolliciteerd en toen kon ik aan de slag. Maar ja, ik wilde gewoon die beelden, want mensen moeten gewoon zien wat daar gebeurt. Holy shit. Mensen gaan het voelen, man, als ze die beelden zien. Mogen we dit gebruiken? Tuurlijk. Ik bedoel, daar is het voor. Zoveel mogelijk mensen moeten dit zien. 그리고 나스는 오늘 밤 해당 농장에서 돼지를 풀어주자는 제안을 하는데 Vanavond gaan we ze die vrijheid geven. Vanavond? Vanavond is perfect. Laten we het team gewoon klein houden en betrouwbaar. Meerte kan het aan. Tuurlijk is het spannend. Ik bedoel, het is een ding. En heel veel mensen vinden er van alles van, maar die durven niks te doen. Maar wij... 그렇게 미르테는 사람들과 함께 돼지 가면을 쓰고 CCTV의 위치를 피해 다니며 농장으로 침입하는 데 성공합니다. Nee, maar alleen familie. Camera's? Bij de poort. Ze moeten via het veld. 그런데 돼지는 어디에도 없었고 Het was hier stampvol. Fucking hell, hoe oud waren die beelden? Eergisteren. Echt, alles zat vol. Ik wist niet... De arme beesten hadden hulp nodig en wij waren te laat. Wow, wacht. Wat gaan we doen? We gaan die terineiers een lesje leren die ze niet meer vergeten. Anders zitten die stallen straks weer vol met varkens. Die krijgen een kort kutleven en worden daarna gruwelijk afgemaakt. 이들은 벽에 경고성 낙서를 하고 떠나기로 결정하죠. Fuck, er komt iemand. Godverdomme zo, hé. 그런데 그때 이들의 소리를 듣고 잠을 자던 큰아들 야코가 나타나며 Tyfusactivisten! Niemand gaat hier weg voordat alles hier weer schoon is. Rustig. Blijf staan! 상황은 어긋나기 시작하고 Wie zijn er nog meer, hè? Niemand wel! 나스와 일행들은 충동적으로 야쿠를 잡은 뒤 무작정 그들의 집으로 쳐들어갑니다. Nou, staat is echt niet zo erg. Zitten we samen in de cel voor een nachtje. Best een leuk verhaal voor later, toch? Wat gaan we doen dan? We doen alleen wat nodig. Jullie opstaan! Opstaan, 집에는 아빠인 요나스는 없고 야코와 동생인 조나단, 막내 여동생인 예리엠만 있을 뿐이었습니다. Niet bang zijn. Zeg ik dat zo goed? Ik doe
Familie? Ons zusje is boven, maar doe haar niks, alsjeblieft. Pap wist al dat er iets zou gaan gebeuren. Zo psycho. Oh, ik ben een psycho. Volgens mij ben jij degene die dieren martelt en vermoordt. Film dit. Normaal doen! 그리고 나스는 동생인 조나단의 귀에 Hey, fuck, doe normaal! Nee, doe normaal! En ik denk dat dat precies is... 인식표를 박아버리는데 Met een fucking piercing. 한편 동생인 예리에는 몸이 안 좋아 보였습니다. 침대에서 일어나는 것도 힘들어 보인 그녀는 도나가 개인 마크를 하고 있었습니다. Hou jij van dieren? Je hoeft niks te zeggen, hoor. Jouw vader doodt dieren. Wist je dat? Door je knuffelsnij. Stel je niet zo fucking aan. Anders, de bal gaat met tussen de ballen. 미르트는 선을 넘었다고 생각하지만 그들의 뜻에 따르기로 합니다. Wachtstort. Het is gewoon een waarschuwing, zo gaat je dat heel makkelijk. Wat? Al Edenals heeft ergere dingen gedaan. Valt mee? Al die tijd loop jij mij te pushen om iets te doen, om me bij te zetten. Kijk hoe je nu doet. Niemand vindt het leuk om dit te doen. Luister, als je verschil wilt maken, dan moeten we elkaar vertrouwen. Dan moeten we sterk. 나스는 미르테와 함께 야코를 데리고 돼지들을 마취시키고 도축하는 곳으로 향합니다. Laat jij het maar zien dan. Kom, jij moet het gaan filmen. En geen gekke acties, hè? Anders geef je broertje nog wat piercings. Lopen. 그 모든 과정을 촬영하고 사람들에게 알리기 위해서였죠. Jezus Christus. Van om de hoek komen de varkens binnen vanuit de stallen. Dan worden ze daar verdoofd, dan worden ze daar... Laat zien waar dat verdoven gebeurt. Ontlaringsbad. Nou. Een pin in het hoofd van het varken en dan is hij ook meteen in één keer helemaal verdoofd. Andere manier van verdoven. De elektrotang. Prima door wat er gaat gebeuren. Natuurlijk vond ik het ook zielig. En mensen eten dieren. Dat kan je heel zielig vinden, maar het is nou eenmaal zo. Mensen hebben geen vlees nodig. 그리고 그들이 방심한 사이 야코는 그들을 밀치고 역공을 시작합니다. Die klootzak speelt met ons. 하지만 양손이 묶인 그는 나스에게 제압당하고 말죠. Dat durf je toch niet. Oh ja, denk je dat echt? Ja. Dus jij denkt dat dat pijnloos is? Ja? Wil je het anders even proberen? 극도로 흥분하기 시작한 나스는 Nee, dat kunnen we niet doen, nee. Je wil het toch wel doen? Je mag geen mensen martelen. 야코가 소개한 전기장치를 야코의 머리에 씌우고 손을 넘고 마는데 처음엔 돼지를 풀어주고 낙서로 끝내려 했던 이들은 자신들이 확실한 우위에 있다고 판단하자 광기를 드러냅니다. Jullie denken echt dat jullie onschuldig zijn, hè? Je leeft naast een fucking moordfabriek. Stop met dieren fokken. Stop met dierenleed. Stop met de slag maar. Luister, ik snap het. Ik heb er ook niet voor gekozen om hier geboren te worden. En dat hebben die varkens natuurlijk wel. Stoppen. Ja, stoppen, ja. Heb je dat ooit tegen je ouders gezegd dat ze moeten stoppen, hè? Alleen, zoals ik al zei, we gaan er nog een moeilijke periode in sinds het overlijden van mijn moeder. Mijn zusje, zij is nu ook ziek. Jullie hebben gelijk. Ja. Dit moet ook stoppen. Echt, ik ga nog een keer met mijn vader praten. En dan... Laten we het gewoon hierbij laten vanavond, oké? Het is nog niet te laat. 겨우 정신을 차린 야코는 마지막 힘을 쥐어짜내 다시 둘을 몰아붙이지만 Dacht je dat je me kon killen, psycho? Dus jij zit hierachter? Had papa toch gelijk. 이미 너무 큰 데미지를 입은 상태였고 끓는 액체에 빠져버리고 맙니다.
echt heerlijk. Als heerlijk. 그러던 그때 외출을 나갔던 아빠인 요나스가 조용히 그들을 급습하며 Waar is uw broer? Proces? Jerry is boven. Jacco is weg met die anderen. Alsjeblieft, alsjeblieft. Ik heb er niks mee te maken. 상황은 달라지기 시작하는데 오래전부터 활동가들의 테러와 싸우며 수십 년간 도축을 해온 요나스의 살기 어린 눈빛은 어린 그들에겐 공포영화 그 자체였습니다. 요나스가 돌아온 걸 목격한 미르테어 나스는 밖에서 상황을 살피며 몸을 숨겼고 집안에 있던 세 사람은 요나스에 의해 잡혀버리고 말죠. Ik dacht, misschien is het beter als we nu... Ga kijken waar Jacco uithangt. Nee, maar is er niet... 한편 조용히 집에 들어온 미르테는 휴대폰을 찾아 신고를 하려 하지만 야쿠를 찾던 조나단과 마주쳐버리고 말죠. Wie is het? Jona, sorry. Sorry. Het is allemaal nep. Alleen om hier te kunnen komen werken. Dat was dus allemaal. Ik wilde je geen pijn doen. Een beetje fucking extremistische vriendjes, een beetje inbreken, slopen. Jij weet wel hoe moeilijk met hem. Toch? Maar er is iets gebeurd. Een ongeluk, oké? Waar is hij? Wie weet dat jullie hier zijn. Dat is heel mooi. Ine, Mina, Mette. 그런데 숨어있던 나스가 조나단을 공격하고 Alleen maar om ons kapot te maken! Meter van de fucking molen! Het heeft geen fucking kans hier te komen werken! Trots. Het zijn echt, het spijt ons, echt. Je bent wel het meest beleefde activistje. dat 분노에 hier 차있던 ooit 요나스의 is, hè? 뒤로 죽어가는 야쿠가 힘겹게 나타납니다. Jacco, wakker. Blijf wakker. Jacco, Jacco. Jongens, Jacco, alsjeblieft. Kom op, jongens. Jacco, alsjeblieft. Jongens, Jacco. 그렇게 야쿠는 요나스의 눈앞에서 목숨을 잃어버리고 말죠. Hé, hij heeft hulp nodig, hè? Laat ons gaan, kom op! 그 시간 숨어있던 미르테와 조나단의 총을 빼앗기 위해 그의 뒤를 노리던 나스는 충돌하고 나스는 다리에 총상을 입습니다. Niet doen! Please. Het kan allemaal nog goed komen. 요나스는 이성의 끈을 완전히 놓아버립니다. 그리고 이들에게 베풀 마지막 자비를 We wilden juist dat alle pijn ophield. Niet 없애기로 결정하죠. 그때 조나단을 밀치고 몸을 숨기는 데 성공한 둘은
요나스가 다가오는 소리를 듣습니다. 그는 험프리의 시신을 들고 왔고 마치 돼지를 손질하듯 깔끔하게 그를 손질해 처리해버리죠. 돌아온 조나단도 죽은 야쿠를 목격하고 Wat hebben jullie met hem gedaan? Maak er los. Wat ga je doen? Oh, wat zeg! Godverdomme, jongen! Godverdomme, kijk naar broer! 요나스는 도나에게도 끔찍한 행보를 시작합니다. Vinden het toch zo zielig, hè, voor die varkens? En eens kijken of die varkens het ook zo zielig voor jullie vinden. Weet je wat er gebeurt? Als een varken bloed proeft. De huid en haar. Er blijft niks meer van je over. 미르테는 마지막 남은 동료를 풀어주고 나스와 함께 셋이서 탈출하려 합니다. 하지만 이미 살그에 가까운 요나스는 침착하고 빠르게 그들의 예상 동선을 파악하고 있었죠. 남은 건 끔찍한 도살뿐. Weet je wat het is? Varkens zijn soms net mensen. En mensen net varkens. Maar dan komen ze erachter wat er hier gebeurt. Berusting, ja. Ja, ze weten dat ze geslacht gaan worden, dat ze gaan sterven. En ze accepteren het. 미르테에게도 칼날이 닿기 전 조나단이 요나스를 가격합니다. Pap, dit stopt nu. Waarom ben jij niet dood, hè? Waarom ben jij niet dood? 그리고 미르테는 마지막 기회를 잡아 그곳을 빠져나가고 피가 낭자한 죽음의 숨바꼭질을 시작하죠. 자신이 그토록 혐오하던 돼지고기 사이에 숨어있던 미르테는 결국 요나스의 가슴에 Je gaat dood. 전기톱을 꽂아놨습니다. 그렇게 미르테는 나스를 풀어주었고 조나단과 함께 농장을 빠져나가려 하지만 나스가 조나단을 죽여버립니다. Ik voelde echt wat voor me. Jij doet de hele tijd alsof je goed bent. Stop hiermee. 결국 이 지독한 싸움의 끝에 승자는 아무도 없었죠. 해가 뜨고 홀로 방에 누워있던 막내 예리엔이
농장으로 내려와 모든 상황을 목격합니다. 그리고 조나단의 시신을 안고 반쯤 넋이 나가 있는 미르테에게 다가가죠. 미르테는 몰랐습니다. 이 집안에서 가장 내녀란이자 아빠의 피를 강하게 물려받은 건 야코가 아니라 Nee, wacht, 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 wacht. 예리엔이라는 사실을 말이죠. 목이 그어진 미르테는 숨이 끊어짐과 동시에 평화롭게 풀을 뜯어먹고 있는 대지를 바라보며 영화는 끝이 납니다. 결국 이번 작품에서 승리한 사람은 아무도 없습니다. 동물을 구하겠다는 이상은 인간을 고문할 수 있다는 광기로 변했고, 가족을 지키겠다는 본능은 상대방을 인간으로 보지 않는 사륙으로 변했습니다. 그래서 이 작품에서 도축장은 단순히 잔혹한 장면을 만들기 위한 무대가 아닙니다. 처음에는 돼지가 상품으로 처리되던 공간이지만 폭력이 시작된 뒤에는 농장주와 활동가 모두가 똑같은 고기로 취급될 뿐이었죠. 누가 칼을 들고 있는지만 달라질 뿐 서로를 생명으로 보지 않는다는 점에서는 두 집단이 놀라울 정도로 닮아 있었습니다. 각본가 요한 파울 더 프레이어는 의도적으로 명확한 영웅과 악당을 만들지 않았습니다. 이 영화는 양극화된 사회를 비추는 어두운 거울이며 상대의 말을 들으려 하지 않는 태도가 어떻게 증오와 폭력을 증식시키는지를 보여주려 했습니다. 감독 역시 고기 소비에 대한 답을 가르치기보다 그 주제를 이용해 관객의 몸을 먼저 공격하는 타협없는 공포영화를 만들고자 했습니다. 폭력은 메시지 위에 장식된 자극이 아니라 메시지 자체입니다. 대화가 사라진 자리에 무엇이 남는지, 신념에서 영민이 빠져나간 순간 사람이 얼마나 빠르게 잔혹해지는지를 영화는 피와 살점으로 번역해 보여줍니다. 그날 도축된 것은 인간의 이성과 영민, 그리고 자신만은 옳다는 믿음까지 모두 같은 바닥 위에서 구분할 수 없는 살점으로 남게 됩니다. 지금까지 마르테인 스미치 감독의 플래스타어였습니다. 감사합니다.